Stress, rook, uitlaatgassen. Vandaag heeft ons haar het niet gemakkelijk om er zacht en glanzend uit te zien. Daarom vraag ik me af hoe die veel te jonge aantrekkelijke blonde vrouw uit de reclamefilmpjes zo'n zacht en glanzend haar kan hebben. In het park geeft ze haar intiemste geheim prijs. Ze spoelt haar haar met regenwater en gebruikt Hush and Go. Opnieuw van de laboratoire illegaal. Dankzij de geëime eilzame kruidenextracten van Hush & Go is mijn haar terug zacht en glanzend. En het is nog lekker ook. Tijdens het schrijven van alweer een nieuw literair meesterwerk kreeg mijn haar het vaak hard te verduren. Het droogde snel uit en raakte ook al eens beschadigd. Sinds ik Hush & Go gebruik, is mijn leven totaal veranderd. Ik voel mij veel zekerder van mijn haar. Ook op de lastigste vergaderingen in designerkantoren stel ik vanaf nu met zwierige gebaren mijn uiver voor aan een wilde horde analfabete uitgevers. Ja, dankzij Hush & Go doe ik met mijn haar werkelijk alles wat ik wil. Ik kan ermee winkelen, paardrijden en zwemmen. Ook in de keuken heb ik ze dankzij Hush & Go alle vijf op een rij. Slechts één koffielepeltje van die magische vloeistof en zelfs de hardnekkigste vlekken verdwijnen als sneeuw voor de zon. Met Hush & Go wordt ook afwassen een natte droom. Ook op saaie feestjes waar veel te veel foute gasten met een al even fout kapsel op zijn uitgenodigd, bekom ik met de adembenemende werking van Hush & Go bliksemsnel het gewenste resultaat. Hush & Go, want ik ben het meer dan waard.